Ja, dat ken je misschien. Ja, dat heb ik altijd. Dat heb ik van mijn, ik denk van mijn 15 jaar al. Toen ik het al in een kap. Ik denk, oh jee, wat is dit mooi. Kwam ik omdat mijn huid een klok hier en die zie ik zag in de mandarin. En van mijn kant heb ik dat ik beslist het oude bewaren. Want waarom vind je dat zo wichtig? Ja, dat is toch prachtig hè, om het voor te gaan en om het te bewaren. Hoe nuttig dat is, dat vind ik gewoon verschrikkelijk belangrijk. Nou, zo, dit is een klok die is ooit in Holwert gemaakt door Johannes Douwers Tosma. En dat staat er ook op Holwert, met een hele betierde schildering erop. Met Matthäus, met Marcus, met Johannes en met Lucas. En daar hebben we dan ik nog een mechaniek in. En dat is het mechaniek voorstellend Abrahamsoffer. Mijn hele mooie plaat. Dat is eigenlijk ik een aparte klok. En zo weten jou hoe alle klokken wel wat? Ja. Ja, dat komt misschien een beetje zwaarder hoor, maar door de ervaring. Hè. Zo, daar lijkt een klok. Die is van L.D. Tosma Gorredijk. Klok uit 1860, zoiets. Hè. En dat vind je als gedichtste heel mooi, dat je een klok uit je eigen dorp gaat. Dit is de sleepgelegenheid. Mooi groot bed, hè? Ik antiek. De klokken zijn antiek, maar dit is ik antiek. Maar ik al bed ben je omringd door klokken. Ja, dit wat. Ik ben omringd door klokken en ik kan er niet herinneren, want ja, dan kom ik nooit meer in slaap. Maar ja, daar wijst ik aan trouwens. Hè. Maar ja, ik moet ze een beetje in de gaten houden, dus ik lees een beetje als waakhoen in mijn eigen hoes een beetje. Snap je wel? Ja, ik vind dit mooi, hè. Ik ben zo dat ik altijd weer hoe smoken, hè. Dat je er nooit genoeg van krijgt. Ja. Ben je jou hier alleen? Ik wij hier alleen. Ja. En ik vind alleen nog heel best oud. Heel best, ja. Dus ik ga het goed misschien. En ja, ik vermijd ze meer alleen. Ja, direct mijn die vrouwen of zei je. Dus ja, die moet ik lachen alle keer. Dan staat heer, ik ben nou nog vrij. En dan vrees ik het ergste. Als ik je hier bij inneem, dan moet je wel dezelfde passie. Ja, dat is allemaal net geleden. En had je altijd vrijgezel west? Ik heb altijd vrijgezel geweest. Mijn hele leven. Ja, een grote liefdesverhouding heb ik, een echte grote liefdesverhouding heb ik net volgehouden. Dus ik ben altijd vrij, ja, als ik wel trouwd best misschien. Maar ik vind het zeker heel mooi. En komen er ook nog wel naar je klokken bij? Dat wordt al gevaarlijk. Ik zeg het haast net, maar dat wordt nou wel gevaarlijk. Dat ik nou wel eens wat keepie. Maar als je zo trok in, dan haal je het hoes haast niet vol. Ja, het moet niet, ja. Zal ik je eens wat vertellen? Ik heb nog 200 doeken de rest, daar lees ik nog klokken voorbij. Maar dan, ik ken ze net met bergjes een beetje. Dat neem ik onderdoekadressen. Wist wel? Daar lezen ze boven. Zo'n klok, ik als een kwart zit. Nou, prachtig van natuurlijk, hè. Ja, dat ben ik, dat is maar een ding. Ik vind het prachtig.